Ja, goedemorgen broeders, zusters, vrienden en bezoekers in ons midden. Ook de Heer ons leiden en zegenen als we samen zijn woord bekijken. Mijn tekst van morgen, zoals u hier aan het bord ziet, is uit de eerste brief van de apostel Paulus aan de Corinthiërs. En wij bekijken de versen 18 tot en met 31 vanuit hoofdstuk 1. We gaan verder met die reeks in 1 Korinthe. Ik zal even wachten tot dat broeder Jeff boven is en geïnstalleerd voor de vertaling. We zijn ten diepste enkel twee soorten godsdienst in deze wereld. En ik zeg ten diepste, we weten er zijn honderdduizenden zelf. Maar we kunnen die samenvatten in twee. De ene is een poging van de mens om zichzelf te redden, een leven na de dood te bereiken, of, als ze niet in een leven na de dood geloven, om zelfvervulling te vinden. Draait alles rondom de mens. Nu, de ander is een boodschap over wat God gedaan heeft om mensen te redden. Dat wil zeggen de boodschap van Gods vrij en soevereine genade. En dat vinden wij in Gods woord, de Bijbel. Nu, achter deze twee zitten twee vormen van gedachtegang, twee vormen van houding. De een luistert naar wat God zegt, de andere komt tot een conclusie en een oordeel op basis van eigen inzicht en eigen ideeën. Nu, hier zien wij eigenlijk een contrast tussen de wijsheid van de Heere God en de wijsheid van de wereld. De titel van de boodschap van morgen is twee soorten wijsheid. Nu, we gaan verder in de reeks door 1 Korinthe. En dus vanaf vers 18, dat is ons beginpunt van morgen. Nou, ik moet zeggen, het is mogelijk om een algemene boodschap over wijsheid door te geven. En ik zou hier kunnen staan en iets over de wijsheid vertellen. Punt nummer 1. Ja, wijsheid is nodig om goede beslissingen in het leven te nemen. En misschien tweede punt, wijsheid kan heel wat problemen voorkomen en genezen in deze wereld. Dan misschien punt nummer 3, wijsheid kan heel wat mensen helpen. En misschien zouden jullie wat bemoediging en wat hulp daardoor krijgen. En dat kan. En jullie zouden me misschien voor de boodschap danken. Maar als ik dat doe vanuit deze tekst, zou het eigenlijk geen goede prediking zijn. Waarom niet? Wel, het houdt geen rekening met de context, met het verband van deze tekst. Het gaat hierin om, hoe gaan wij met de Bijbel om? Hoe gebruiken we de Bijbel op de juiste manier? Ik zeg altijd, het is heel belangrijk dat wij bidden voordat wij onze Bijbels openen. Om Gods wijsheid te vragen. De hulp en de leiding van zijn Heilige Geest, dat is wel zo. Maar als we zover komen dat wij Gods woord openen, kunnen wij 3 vragen stellen. Tegenover elke tekst in de Bijbel. Nummer 1, heel eenvoudig, wat staat daar? Door een observatie. Wat lezen we hier? Tweede vraag, en wat betekent dat? Dat kunnen we de interpretatie noemen. Derde vraag, en hoe passen wij dat toe? En dat is de applicatie of de toepassing.
Nu, er zijn ook andere vragen die wij moeten stellen als onderdeel van die vraag, om tot een uitleg van een tekst te komen. Maar die zijn wel de basisvragen. En ja, wat dan was het verband hier? Wel, de Corinthiërs zaten in de soep van verdeeldheid. En mijn laatste beurt, 2 zondagen terug, heb ik de versen 10 tot en met 17 bekeken, samen met jullie. En we hebben gezien dat er verdeeldheid was onder de Corinthiërs. Nooit een gezonde zaak in een gemeente, in een christelijke gemeenschap, maar het gebeurt in het leven. Dat weten we ook wel. En we hebben gezien vorige keer hoe Paulus begonnen was om dat aan te pakken. Hij maakte een aantal opmerkingen dat de gemeente is een familie. In vers 10, hij gebruikt heel bewust het woord broeders. De zusters waren ook inbegrepen. Zo gaat hij te werk. Corinthiërs, denk jullie daaraan, jullie zijn familie van elkaar. Behandel elkaar als broeders en zusters. Zo begint hij. En hij gaat verder door te zeggen, de gemeente is geen persoonlijkheidsclub. Er was verdeeldheid rondom de vraag, ja, wie was de beste predikant? Een aantal wordt genoemd, Paulus of Kefas, dat wil zeggen Petrus, of Apollos. Er was ruzie daarover. Maar Paulus wil niets mee te maken hebben. Hij wil zich daarvan distancieren, dat debat. Het speelt geen rol. Gemeente, geen persoonlijkheidsclub. Geen plaats voor persoonlijkheden. De gemeente bestaat om de Heer te verhogen en te verdienen. Dat benadrukt hij ook in dat gedeelte dat we vorige keer bekeken hebben. De gemeente moet Gods woord brengen. Paulus schrijft in vers 17, want Christus heeft mij niet gezonden om te dopen, maar om het evangelie te verkondigen. Paulus was absoluut niet tegen de doop. Absoluut niet. Hij wil de Heer gewoon een punt maken. Het is de verkondiging van het woord dat primeert. Dat was het belangrijkste. Dat was zijn roeping. En hij legde ook uit dat het niet met wijsheid van woorden was, opdat het kruis van Christus zijn inhoud niet verliest. Nu in onze Bijbels, de meeste Bijbels waarschijnlijk, zijn die stukjes opgedeeld. En ja, ik zeg niet tegen. Dat is ook nuttig. We kunnen de Bijbel in stukjes lezen. Maar we mogen nooit vergeten, oorspronkelijk was deze brief dus gewoon 1 brief van begin tot einde. De uitgevers van onze Bijbels wilden ons helpen met die opdeling. Maar we mogen ook nooit vergeten dat het is goed om door te lezen. Er is duidelijk hier een verbinding tussen vers 17 en 18 en dat is logisch. En eigenlijk, wat Paulus hier behandelt, het gaat tot hoofdstuk 4 vers 21. Hij houdt zich bezig om verdeeldheid aan te pakken. Maar Paulus, hij wil het hier duidelijk maken. De oplossing voor het probleem van de verdeeldheid is om te zien wat het verschil is tussen de wijsheid van God en de wijsheid van de wereld. Want het woord van het kruis, vers 18, is voor hen die verloren gaan wel dwaasheid. Maar voor ons die behouden worden, is het een kracht van God. Nu, we moeten hier ons niet vergissen.
menselijke wijsheid, de wijsheid van deze wereld. Het heeft zijn nut op zijn plaats. We hebben waarschijnlijk allemaal de ervaring gehad. We hebben problemen gehad met een of andere toestel. Computer, tablet, laptop. Iets met elektronica. Nu, we zijn blij en dankbaar dat er mensen zijn met inzicht in die zaak. En dat gaat meestal om kinderen of jonge mensen hier, ja. Komt in de probleem met een computer, ja, vraag een kind of vraag iemand jong. Ja. Die zijn daarmee opgegroeid. En ze weten in 1, 2, 3 wat de oplossing is. Ah ja, daar moet je klikken en dat moet je resetten en dat programma downloaden. Dat komt goed. Ja, zo gemakkelijk. Maar in andere gebieden van het leven geldt hetzelfde. We zijn blij dat er mensen zijn die opgeleid zijn om onderwijs te geven aan onze kinderen en ook in de instituties van hoger onderwijs. We zijn blij dat mensen opgeleid zijn om in de gezondheidszorg te werken, om voor ons te zorgen. Blij en dankbaar dat er mensen zijn die inzicht hebben in mechanica, bijvoorbeeld. Allerlei machines en auto's te kunnen herstellen. Op zijn plaats zijn de dingen goed, maar natuurlijk wil Paulus hier een geestelijke boodschap doorgeven. Om het zeg maar in de volkstaal te zeggen. Die dingen brengen u niet naar de hemel. Die dingen geven u geen eeuwig leven. Dat wil hij duidelijk maken aan de Corinthiërs. Het is enkel het woord van het kruis. Nu, voor sommigen is dat woord een dwaasheid. Maar we lezen ook dat het voor anderen, ja, een kracht van God is. Dus er was duidelijk een verschil. En de oorzaak was die 2 soorten wijsheid. De menselijke wijsheid van de Corinthiërs, ja, zij waren, kan ik zeggen, letterlijk Grieken. En ik moet dat benadrukken. Wij lezen hier in deze tekst over Grieken en Joden. We moeten nooit denken dat het gaat enkel om Joden en enkel dan uit mensen vanuit Griekenland. Dat is het niet. De wereldmacht in die tijd, ja, dat waren de Romeinen. Paulus gebruikt het woord Grieken als een vertegenwoordiger van de heidense wereld. De Grieken hebben heel wat dingen, de Romeinen hebben heel wat dingen van de Grieken overgenomen. Een juridisch systeem, er waren heel wat overeenkomsten. Veel van de Griekse goden werden genomen door de Romeinen en de Romeinen gaven hen gewoon een nieuwe naam. Dus dezelfde God, nieuwe naam. Dus eigenlijk veel aspecten van het Romeinse Rijk waren een weerspiegeling van hoe het Griekse Rijk geweest was. Daarom Grieken het woord gebruikt hier gewoon als een algemene beschrijving van de heidense wereld, de wereldmacht. De Joden, een soort weerspiegeling van Gods volk. Met Gods behandeling met de Joden begrijpen wij die opdeling. Maar Paulus noemt hier een andere opdeling. Sommigen die de boodschap dwaasheid vonden, anderen werden daardoor behouden. Er was duidelijk een verschil. En we zien hier ook 2 soorten mensen. Sommigen die verloren gaan, sommigen die behouden worden. Wel, hoe kwam dat? Wel, het kwam omdat zij een andere vorm van wijsheid hadden. Alle 2. De Corinthiërs, ik heb gezegd, we kunnen hen letterlijk Grieken noemen. Korinthe, dat lag in Griekenland.
als je op de kaart keek van Griekenland. En ja, ik heb het beschreven een paar weken terug. Een soort opgeblazen ballon en die een beetje in het middenpunt is. Ja, Griekenland ziet een beetje uit. En dat stukje in het midden, ongeveer, kun je Korinthe vinden. Dat een beetje, ja, ingedrukt is. De Grieken, zij hielden van wijsheid. Zij hielden ook van redenkunst. Nu, dat betekende, zij vonden het prachtig om over de uiterlijkheden van spreken in het openbaar te kunnen praten. En ze zeiden naar publiek sprekers luisteren en die evalueren op basis van misschien van hun uiterlijk en van hun presentatie en van misschien de gesticulatie en hun overtuigingskracht. Maar Paulus wil zeggen, dat heeft niets te maken met die boodschap, de inhoud daarvan. Dat is wat telt. De uiterlijkheden eigenlijk tellen voor weinig of niets. Hoe een mens uitziet, hoe een mens een boodschap brengt. Wat is belangrijk? Wat is de inhoud van de boodschap? Welke soort boodschap is dat? Een andere focus, kun je zeggen. De focus van de Corinthiërs, ja, het was helemaal verkeerd. Zij waren bezig om Paulus en Petrus, ja, Kefas, Apollos, te gaan beoordelen op basis van hun eigen menselijke wereldse inzichten, op basis van hoe goed zij hen vonden als publieksprekers. En niet op basis van de inhoud van hun boodschap. Ze waren verkeerd bezig. Daarom heeft Paulus al geschreven in vers 17. Mijn boodschap, het evangelie, het is niet met wijsheid van woorden. Het gaat niet om hoe ik uitzie, hoe ik dat presenteer, hoeveel overtuigingskracht kan ik tonen. En hij zegt, en hij doet dat zo, opdat het kruis van Christus zijn inhoud niet verliest. Maar natuurlijk voor de Corinthiërs, ja, dat is dwaasheid. Paulus was in hun oog geen goede spreker in het openbaar. Hij had niet veel lichaamsaanwezigheid, niet veel overtuigingskracht. En al de dingen waarop zij, de Corinthiërs en alle Grieken ook, een beetje opgeleid waren om te bekijken en te beoordelen. Paulus zei, in het evangelie gaat het niet daarom. Kom terug op dat punt. Ik wil je zeggen, de Heere vernietigt de wijsheid van mensen. De Heere vernietigt de wijsheid van mensen. En dat is het punt eigenlijk van de versen 19 tot en met 24. Hoe zien wij dat naar voren komen? Wel, wat Paulus verteld heeft, dat enkel de boodschap, enkel de prediking van het kruis kan redden. De rest van dit hoofdstuk eigenlijk is illustratie daarvan. Enkel de boodschap van het kruis kan redden. Dus vers 18 is eigenlijk de sleutel. Maar hij buit dan zijn redenering, zijn argument uit op basis van vers 18. En hij vertelt hier, de Heere vernietigt de wijsheid van mensen. Dat is mijn eerste punt van morgen. De Heer heeft het al lang gezegd en beloofd in het Oude Testament. Nu we zouden bepaalde versen kunnen opzoeken, Job 5 en vers 12 en Jesaja 29 vers 13 en 14. Ik ga die nu niet opzoeken, maar die zijn versen die ook het principe doorgeven dat de Heere wil tonen wie de wijsheid, de echte wijsheid heeft.
En hij wil dat doen door anderen te vernederen. Nu, we hebben ook vanmorgen een schriftlezing gehoord uit 1 Koningen hoofdstuk 3. Van koning Salomo. Koning Salomo had een ontmoeting met de Heere gehad. De Heere verscheen tot hem en vroeg, zeg wat u wilt dat ik u geef. En hij bad om een opmerkzaam hart, een hart van wijsheid, om rechtszaken uit te spreken. Dus we zien dat de Heere wijsheid geeft. En daarom moet ik ook benadrukken wat ik al gezegd heb. De wijsheid in deze wereld. We moeten dat zien, dat de Heere heel veel goede dingen geeft, waarvoor we dankbaar mogen zijn. Maar het is toch zijn wijsheid dat een mens het eeuwig leven geeft. Om het weer in de volksmond te zeggen, zijn wijsheid brengt een mens naar de hemel. Zijn wegen zijn de beste. Klinken die woorden bekend? Waarschijnlijk kennen wij of veel van ons dat kinderlied, ja? Gods wegen zijn de beste. En het is best mogelijk, we hebben die woorden vaak gezongen in onze kinderjaren of samen met andere kinderen. En we zouden die woorden toejuichen en een luide amen daarop zeggen. En dan wat gebeurt in de praktijk? We leven dan lang en gelukkig en zonder problemen. Nee, zo gaat het niet in het leven. Ja, we leven vaak volgens onze eigen inzichten, onze eigen wijsheid en onze eigen ideeën. En zo loopt het mis. Nu, tijdens de voorbereiding kwam ik, een commentator heeft de opmerking gemaakt, misschien heeft God zo expres zoveel duizenden jaren gewacht voordat de Heere Jezus op aarde kwam, gewoon om te tonen, of aan te zeggen aan de mensen die voor Christus woonden, oh, zie hoe jullie dat kunnen doen met jullie eigen wijsheid. Ik vond het, het is een beetje een extreme voorstel, maar ja, kan zijn, is het een stukje waarheid daarin. Probeer het, zie hoe jullie kunnen dat doen. En dan zal ik jullie mijn werk tonen. Wel, misschien zit er een stukje waarheid daarin. Wat we wel kunnen zeggen, is God heeft het wel beloofd in het Oude Testament. Ik zal de wijsheid van de wijzen verloren doen gaan. Het verstand van de verstandigen zal ik teniet goed. En dan daagt hij zijn tegenstanders uit. Bewijs dan dat ik ongelijk heb. Vers 20. Waar is de wijze? Waar de schriftgeleerde? Waar de redetwisten van deze wereld? Die waren, zeg maar, gewoon figuren in de maatschappij. Er waren wijzen, schriftgeleerden. Ja, in het Oude Testament, dat was een soort secretaris voor de koning, een soort scriba. Kennen we dat woord? Misschien in het Nieuwe Testament is die functie, dat was iemand die de verantwoordelijkheid had om de schrift op te schrijven, de Bijbel, en te interpreteren. En de redetwisten, wel ik heb het al gezegd, de Grieken waren zot van openbaar spreken. En ze wilden openbare sprekers evalueren. En hun wijsheid, ze waren bekend voor hun wijsheid uit de geschiedenis. Namen zoals Aristoteles en Socrates en Plato, we hebben van die namen gehoord. Allemaal grote bekende filosofen. Iemand die naar de universiteit gaat om de filosofie te bestuderen, zal zeker stukjes vanuit hun werken moeten lezen. Maar Paulus zegt hier, nee, het is de boodschap, de prediking van het kruis, dat heeft de kracht en bewijs. Redetwisten, schriftgeleerden, wijze bewijs dat ik ongelijk heb dan.
Waar is de wijze? Waar is de schriftgeleerde? Waar de redetwister? En wat vertelt hij dan? Naar een vermoede stilte. Ze wisten niet wat ze moeten zeggen. Wel, de Heere deed wat de wereld door haar wijsheid niet kon doen. Vers 21. Want omdat in de wijsheid van God de wereld door haar wijsheid God niet heeft leren kennen, heeft het God behaagd door de dwaasheid van de prediking zalig te maken hen die geloven. De Heer deed wat de wereld in haar wijsheid niet kon doen. Wat? Heeft mensen gered. Het heeft God behaagd. Door wat de Corinthiërs beschrijven als de dwaasheid van de prediking. De eenvoudige prediking van het kruis. Nu, die uitdrukking, dat heeft een beetje nuancering nodig. De boodschap van het kruis, dat is ook heel diep. En er zit enorm veel daarin. De boodschap, de ganse boodschap van de Bijbel. Ja, we kunnen verschillende thema's aankaarten. Het koninkrijk God, de soevereiniteit van God. Maar ook God leren kennen. Hoe wij hoe we tot geloof kunnen komen. En hoe wij die relatie met hem kunnen ontwikkelen. Die zijn diepe zaken. Is het veel. Daarin veel waarover wij kunnen vertellen. Paulus, hij wil het principe gewoon simpel, eenvoudig houden. De boodschap van het kruis. Dat is wat het leven brengt. Aangezien de mens dat nodig heeft. En het heeft de Heere behaagd om mensen te redden door middel van iets wat zij de Corinthiërs als dwaasheid beschouwden. Waarom? Omdat misschien de sprekers, ze waren niet altijd zo beschaafd, misschien niet zo speciaal geleerd, niet zo vlot met een spreken misschien, om welke reden dan ook. Het wordt aan de kant gezet, gewoon als dwaasheid. Maar God heeft het gebruikt. De Heere heeft de wereld van de wijsheid zo dus teniet gedaan. En wij zien toch mensen zoeken de waarheid door hun eigen wijsheid. Maar het is de Heere die het geeft. Vers 23 en 24. 22. Immers de Joden vragen om een teken en de Grieken zoeken wijsheid. Ja. We zouden bijna een preek vanuit elke vers in dit hoofdstuk kunnen maken. Is het niet zo, als wij onze evangeliën openen, waren er niet Joden die vroeg aan Jezus, meester, wij willen een teken van u zien. En zelfs aan het kruis de vraag, ja, als u de Messias bent, dan kom van het kruis af en dan zullen wij u geloven. En dat was een vraag van een teken om te manipuleren. De Joden beschouwden tekenen en wonderen als heel belangrijk. Grieken zoeken wijsheid. Ik heb al iets gezegd over hun bekende filosofen, hun cultuur. Ze babbelden graag, ze hielden graag een debat. Maar wij, schreef Paulus, wij echter prediken Christus, de gekruisigde, voor de Joden een struikelblok. In de grondtekst, dat is het woord scandalon, en ons woord schandaal komt daarvan, wordt afgeleid. Iets dat hen doet struikelen. Ze hadden een andere verwachting van hun Messias.
Die moest komen als de grote bevrijder om koning te worden. Maar Jezus kwam en ja, hij was een andere soort koning dan wat zij verwacht hadden. Zij wilden een teken en de Grieken wilden wijsheid. Maar wie geeft de wijsheid en wie geeft tekenen? Ja, de Heer. Vers 24. Maar voor hen die geroepen zijn, zowel Joden als Grieken, prediken wij Christus, de kracht van God en de wijsheid van God. Hoe kunnen we dat allemaal samenvatten? De Joden vroegen om tekenen. De Grieken, de heidenen, wel te verstaan, vroegen om wijsheid. En de Heere Jezus gaf hen al die tekenen die zij nodig hadden. Heeft hij niet wonderen gedaan toen hij op aarde was? Er zijn genoeg in het evangelie. Hij heeft tekenen gegeven. Zijn eigen verschijning was een teken. Zijn leven was een teken. Het opofferen van zijn lichaam aan het kruis was een teken. Zijn kruisiging, zijn opstanding, zijn nieuw leven, zijn heilige bediening. Ja, er waren tekenen genoeg. Er is iets ergens misgelopen. De Joden vroegen om tekenen en Jezus gaf tekenen. En ze hebben, wat de meerderheid van hen, niet in hem geloofd. En de heidenen vroegen om wijsheid. Nu daar moet je een beetje meer aandachtig gaan zoeken in de evangeliën. Maar als je ziet bijvoorbeeld hoe de Heere Jezus vragen gebruikt. Hoe hij vragen stelt. Tot wie en waarom. Er zit enorm veel wijsheid daarin. Ook andersom natuurlijk. Hoe hij soms moeilijke vragen zelfs beantwoord heeft. Bijvoorbeeld over de kwestie van of de Joden of ze belastingen aan de keizer moesten betalen. Een ja of een nee zou hem in de problemen gekregen. Ik ga nu niet te diep daarop in, maar dus hij gaf geen ja of geen nee als antwoord. Ik vroeg gewoon om een penning te kunnen zien. En ja, wiens inscriptie is dit? En ja, we kenden die woorden zeker. Geef dan aan de keizer wat van de keizer is en aan God wat van God is. Nou, hoeveel wijsheid zit er in zo'n antwoord? Dat is maar één voorbeeld. De Joden vroegen om tekenen, de Grieken, de heidenen vroegen om wijsheid en hij gaf hen wijsheid. Toch hebben ze in hem niet geloofd. Bizar. De Heere geeft de dingen. Maar voor hen die geroepen zijn. Ja, dat is een grote onderwerp op zich. Roepingen in de Bijbel. Maar diegenen die geroepen zijn, diegenen die tot geloof gekomen zijn, diegenen die kinderen God zijn. Zij kennen iets van de kracht van God, de wijsheid van God. Dan het tweede gedeelte van deze tekst, vers 25 tot en met 31, mijn tweede en laatste punt. De Heere toont zijn eigen wijsheid en kracht. Paulus geeft verder uitleg, want het dwaze van God is wijzer dan de mensen. En het zwakke van God is sterker dan de mens. Nu begrijp deze tekst niet verkeerd. Er zit geen dwaasheid in God. Er zit geen zwakheid in God. Paulus gebruikt dit gewoon als een illustratie. Wat hij wil zeggen is, als hij maar een klein gedeelte van zijn kracht toont, is zelfs dat sterker dan de mensen.
En als hij een klein beetje van zijn wijsheid toont, is dat ook wijzer dan de mensen. Het dwaze van God is wijzer dan de mensen. Het zwakke van God is sterker dan de mensen. Paulus gaat verder en heeft u nog bewijs nodig? Wel, denk aan uw eigen roeping, broeders en zusters wel te verstaan. Wie zijn jullie? Welke soort mensen in de maatschappij? Let namelijk op uw roeping. Er zijn onder u niet veel wijzen naar het vlees. Waarschijnlijk een verwijzing naar menselijke wijsheid in het algemeen of geleerden. Niet veel machtigen in een positie van invloed. Keizer of een grote positie in het leger of bij het bestuur van de stad te werken of wat dan. Niet veel aanzienlijken. En was er geen hoop dan voor jullie? Wel, maar het dwaze van de wereld heeft God uitverkoren om de wijzen te beschamen. En het zwakke van de wereld heeft God uitverkoren om het sterke te beschamen. En het onaanzienlijke van de wereld en het verachte heeft God uitverkoren en wat niets is om wat iets is teniet te doen. Ja, wat is onaanzienlijk? Wat is veracht? Wat is niets? Ja, onaanzienlijk kunnen we dat verstaan als een gewoon mens. Iemand die veracht is, ja. Iemand die misschien een beetje marginaal is in de maatschappij. Dakloze of iemand met een mentale handicap, ja, weet ik veel. Veracht. Niet prominent. En dan nog erger. Iemand die niets is. Niets. Oh ja, die bestaat. Maar het is alsof mensen die persoon niet zien. Die trekt geen aandacht. En niemand gaat met die persoon praten bij vergaderingen en zulke dingen. Iemand die niets is. Of iemand die gewoon denkt dat die niets is. Die heeft een minderwaardigheidscomplex. Wat dan ook. Dat zijn de mensen die bij Gods uitverkorenen horen. En nu zouden dat ook in feite op onze gemeente kunnen toepassen. Met onze 40 leden, nu als we de namen één per één zouden nemen, is er iemand onder ons die wereldberoemd is? Denk het niet. Is er iemand in ons midden die ganse stad de Panne kent die persoon? Waarschijnlijk niet. Is er een burgemeester in ons midden? Denk het niet. Bij mijn weten niet. We hebben afgelopen week voor een offerte gevraagd van onze burgemeester voor de dakkoppels met zijn roofingbedrijf, maar ja, dat is een andere zaak. Is er iemand hier die prominent is in de politiek? Bij mijn weten niet. Ja. Dus je ziet voor een stukje dat parallel dat bestaat nog steeds. De mensen die God kiest, de mensen die God roept. In een zekere zin kun je die beschrijven als gewone mensen. Mensen die misschien niet zoveel aandacht aantrekken naar de buitenwereld toe. Maar God doet dat ook om de mens te vernederen. Opdat geen vlees, geen enkel mens voor hem zou roemen. Zodat niemand kan tegenover God zeggen of tegenover de wereld, zie hoe fantastisch ik ben, wat een sympathieke persoon ik ben, wat ik gedaan heb. Daar gaat het niet om.
Er zijn natuurlijk sommige hooggeplaatsten die tot geloof komen, maar die zijn in een minderheid in het algemeen. Die zijn sowieso in een minderheid. Een klein persoon kan koning of president zijn in een land, en enkel één persoon kan burgemeester zijn in een stad, enzovoort, enzovoort. Maar wat wil de Heer dan wel doen? Hij wil de mens vernederen, maar hij wil zichzelf verhogen. Vers 30, 31, maar uit hem bent u in Christus Jezus, de gekruisigde, de opgestane, de middelaar. De hoge priest heeft voor ons bid en pleit naar de wil van de Vader, die voor ons is geworden wijsheid van God en gerechtigheid, heiliging en verlossing. Dat is 4 predikingen waard op zich. Ja, je kan het niet doen, anders raken we nooit vooruit in deze reeks. Maar zie wat de Heer voor ons gedaan heeft en wat hij steeds geeft. Dat hij ons tegemoet komt in al onze nood. En de bedoeling, ik sluit nu af met vers 31, opdat het zal zijn zoals geschreven staat, wie roemt, laat hij roemen in de Heer. Een verwijzing naar Jeremia 9, vers 3 en 24. We mogen wel roemen, maar laat ons dat doen in de Heer. Zijn grootheid, zijn schoonheid, al de dingen die Paulus hier noemt, zijn wijsheid, zijn gerechtigheid, zijn heiliging, zijn verlossing, zijn werk in ons. We willen onszelf niet verhogen. We willen de Heer loven en prijzen. Misschien zit u met de vraag, ja, en wat betekent dat dan voor mijn dagelijks leven? Zie hoe groot de Heer is. Zie welke grote dingen hij gedaan heeft. En in welke omstandigheden u verkeert van morgen. Deze Heere God, hij is daar en hij roept steeds mensen, zondaren, tot hem. Is er iemand hier in ons midden? En steeds een vreemde tegenover de genade van God. U heeft de boodschap zo vaak gehoord. Zoveel liederen meegezongen misschien. Toch is het nooit echt doorgedrongen. Misschien is er iemand hier en u weet niet zeker, ja, waar staat u? Waar ben ik? Ben ik een kind van God of niet? Vraag om duidelijkheid. Het is belangrijk om te weten waar u staat. Vraag dat aan de Heer. Ik kan niet alles zien wat in uw hart is. De Heer weet wat uw geestelijke toestand is. Vraag hem aan duidelijkheid. Voor diegenen die het zeker weten, nee, ik ben geen kind van God. Geef uw leven aan hem, de gekruisigde Heer. Vraag aan zijn vergeving. Zijn vernieuwing in uw leven. Dat hij u klaarmaakt voor de eeuwigheid. Ik durf geloven en hopen de meeste van ons hier vanmorgen. We kennen deze Heer, Jezus Christus. Laat ons hem loven en danken. Met onze lippen en met ons levens. Hem danken voor zijn genade. Het is een soort, misschien een seizoenslied wat we volgende maand gaan zingen. Hè? Komt alle tezamen, vol met vreugde. Dan laten we gaan naar Bethlehem. En het refrein komt, laat ons hem aanbidden voor al zijn grootheid, al zijn schoonheid, al zijn majesteit, al zijn kracht en al zijn eigenschappen. Wie roemt, laat hij roemen in de Heer. Amen. Laat ons bidden. Vader in de hemel, wij danken u voor dit klein gedeelte vanuit uw woord.
in de eerste brief aan de Korintiërs. Heere, wij danken u voor al de waarheid en de wijsheid die hierin staat. Heere, we zijn blij en dankbaar dat wij altijd tot u mogen komen. Met onze noden, met onze vreugde, met onze verdriet, met onze onzekerheid, met onze bezorgdheden. Heere, u bent het die al de wijsheid in pacht heeft. U bent de allerhoogste God, die alles ziet en alles weet, alles bepaalt. Heere Jezus, wij danken u omdat u in de plaats van zondaren zoals ons gestorven bent. Help ons allen, o Heere, om ons leven aan u toe te vertrouwen. Help ons om tot uw eer te leven en te wandelen. Heere, mogen onze levens een weerspiegeling zijn van een klein stukje van uw heerlijkheid. Tot de eer en de glorie van uw naam en ter bevordering van uw koninkrijk. Wij vragen het om Jezus wil, naar genade. Amen. En ik geef het woord terug aan broeder Jeff voor de rest van onze samenkomst.